Hey besties, als je op zoek bent naar de sappigste Surinaamse saté ooit, dan moet je deze echt maken. Niet droog, niet taai, maar zacht en mals. Let's go! Ik gebruik dus kipdijfilet en dat is niet zonder reden. Normaal maken veel mensen saté natuurlijk met kipfilet, maar eerlijk, ik vind die vaak gewoon iets droger. En kipdij daarentegen blijft veel malser en sappiger. En dat ga je straks natuurlijk zien, dus blijf kijken. Ik was de kipdijfilet met citroen en azijn, zodat het lekker fris is voordat we gaan beginnen. Dan gaan we verder met het snijden van de ui en de knoflook. Je gebruikt trouwens maar een halve ui. En weet je wat het is met saté? In de Surinaamse keuken maken we dit zo vaak. Soms in de oven, soms op de barbecue en vooral bij feestjes, verjaardagen of gewoon in de avond bij het avondeten. Maar het is echt zo'n gerecht dat altijd lekker is en altijd goed is. En als er saté is, geloof me, je moet echt snel zijn. Want het is weg voordat je nog kan zeggen, mag ik er nog eentje? Maar gelukkig kan je vanaf vandaag het lekker zelf maken en hoe vaak je wil. Ik heb trouwens ook een barbecue versie van saté op mijn kanaal staan. Die voeg ik aan het eind van deze video toe. Maar vandaag doen we het even anders en gaan we niet barbecuen, maar het op een andere manier maken zodat ze lekker mals blijven. Ondertussen snijden we ook de kipdijfilet in mooie repen. Niet te klein, mogen flinke repen zijn. Want we willen dat ze lekker sappig blijven. En bestie, als je houdt van lekker eten en lekkere recepten natuurlijk, vergeet dan niet om te abonneren en ook je belletje aan te zetten. Dan krijg je altijd een melding als er weer een lekker recept komt. En dan mis je niks. Als alle kipdijfilet in mooie repen zijn gesneden, dan beginnen we met de marinade. Voeg de ui, de knoflook, salamblad. Dat kan je trouwens vinden bij de Surinaamse toko's of bij de Amazing Oriental. En de kruiden, laospoeder, kenjoerpoeder, gemberpoeder en witte peper toe. Vervolgens de sauzen, donkere sojasaus, ketchup en zoetzoutmarinade. Dan ga je het lekker inmasseren. Neem dit als de enigste workout die je gaat doen tijdens het maken van dit recept. De smaken moeten overal zitten, zodat het goed kan gaan intrekken. Want we laten dit minimaal een nacht marineren in de koelkast. En geloof me, dit is precies waarom deze saté zo lekker wordt. De smaken trekken er helemaal in, dus sla deze stap echt niet over. Na 24 uur ziet de kip er zo uit. Je ziet dat het iets donkerder is geworden en dat de smaken volledig zijn ingetrokken. Geef het nog een kleine massage en dan kunnen we gaan rijgen. Je rijgt ongeveer 2 kipdijfilet repen aan 1 satéstok. Ik heb wat dikkere satés gemaakt, want wij houden daarvan. Maar je kan natuurlijk ook met minder vlees doen en je repen wat dunner snijden, dan hou je meer satés over. Het voordeel er hieraan is, je kan ze precies op deze manier in een zakje doen of in een bakje doen en ook invriezen. En dan kan je ze altijd later nog bakken. En weet je wat ik zo grappig vind aan saté? Het lijkt zo simpel, maar iedereen heeft echt zijn eigen manier. De ene zegt dit moet op de barbecue en de andere nee, gewoon in de oven. En ik denk, zolang het lekker is, maakt het me echt niks uit. Maar zeg eens eerlijk, ben jij team saté of ga jij toch liever voor kip uit de oven? Laat het me weten in de comments. En nu komt het gedeelte waar deze saté zich echt onderscheidt. Normaal doe je saté natuurlijk in de oven of op de barbecue. Maar vandaag bakken we ze in de pan. En ik ga je eerlijk zeggen, dit maakt ze nog malser en nog sappiger. En het is ook nog sneller, veel sneller. Het is echt heel makkelijk. Je doet een beetje olie in de pan en je legt dan de satés erin. Laat ze rustig bakken en dan draai je ze regelmatig om, want ze kunnen redelijk snel aanbranden. Na een paar minuutjes, wanneer ze bijna klaar zijn, voeg je nog een eetlepel ketchup toe. Dan draai je ze regelmatig heel snel om, want ketchup bevat veel suiker en dat kan snel een branderige kleur geven. Ze hebben niet lang nodig in de pan, want kip is heel snel gaar. En dit is echt perfect met frietjes, bami, nasi. Je gaat echt genieten. En ik zeg je eerlijk, dit gaat op voordat je het doorhebt. Wat ik echt heb gemerkt is dat Surinamers echt kipliefhebbers zijn. Serieus, als er keuze is tussen kip en beef, kiezen de meeste mensen toch voor kip. Maar zeg eens eerlijk, ben jij team kip of team beef? Laat me het weten in de comments. Als je klaar bent met het eerste deel van de satés, maak dan tussendoor even je pan schoon voordat je begint met het tweede deel.
zodat je weer in een schone pan start. En het is handig om de satés tussendoor even te drukken, want dan druk je het vocht eruit, waardoor die nog sneller gaar wordt. Oh ja, besties, ik heb al een tijdje een eigen website waar je alle recepten terug kan vinden. Zijn stap voor stap uitgelegd en de exacte hoeveelheden vind je ook daar terug. Je kan ook altijd een vraag stellen via het contactformulier als je een vraag of een tip of een suggestie hebt voor een recept. En je kan je beoordeling achterlaten hoe je het recept vond. Dat is ook leuk. Vind ik allemaal leuk om te lezen. Natuurlijk eet je deze heerlijke sappige satés met een pittige pindasambal. Die kan je kopen bij de Amazing Oriental of Surinaamse toko's. Je kan het ook zelf maken. Ik heb een snelle variant op mijn website staan. Die kan je proberen. En laat in de comments weten wat je van dit recept vond. Like en deel deze video met iedereen om je heen, zodat iedereen lekkere satés kan maken. Vergeet natuurlijk niet om te abonneren door op mijn logo te drukken voor meer lekkere recepten. En volg me op TikTok, Instagram en Facebook voor meer foodie vibes. Ciao!